Waar zit ze nu? Weet ik niet wat. En het staat restaurantje. Met z'n tweeën? De gasten, mijn benen en alle dipping. Wat had je gegeten? Wat had je gegeten? Met wat erbij? Mijn. En nog? Oh, cola. Oké, interview naar Davy. Oké. Hallo, wat zijn er voor vertellen? Hallo. Is er wat? Alle Davy. Wat voor werken is? Oh ja. Hallo Davy. Poepweer. Nee, ik vroeg nog niks. Wat voor weer is dat? Poepweer. Dan gaan we even checken. En nu is het was poepweer. Ik ga gewoon een beetje. Nou ja, het was poepweer, maar nu geen seconde meer zoals jullie zien. Ik ga gewoon meedoen. Oké, dan gaan we terug naar Noëlle. Hallo. Wil je wat vertellen? Nee, eigenlijk niet. Mijn vragen zijn op. Heel leuk. Heel leuk. Oké, heel leuk. Heel leuk. Nee, opnieuw. Heel leuk. Opnieuw. Ik ga niet stoppen. Ik moet mezelf nog filmen.